Zodra zij beginnen te draven, pak je een bal, die slaat er naar Jan en dat slaat er naar Tim. Die doet hem in het bakje. Dat is één. Als je draven, 2 rondjes elk. En dan stoppen we en dan tellen we hoeveel we daarin hebben. Twee, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Wat voor evenement ben we hier, hè? We zijn hier op het keertskamp in Esterrein. Dat is voor het 5e hier. Alleen dat het er net zo mooi waaien hoort. Dus de held is binnen, maar wij zijn de diehards en wij zijn buiten. Nou, Jesper, ben je maar staan om te denken, wat zijn we zo krijgt? De gewoon met de 483. Je pakt het maar professioneel aan. Ja, maar we willen beter worden. Zo, dan moet ze gauw achter de bal aan en gauw keren, dat is prima. En u dacht, nou, is goed, maar we eens even zien hoe dit gaat. Hup, zo nou, machine. En mooi Gibson hoorn, een hele grote nap, kan net verkeerd. Wat is er maar in hier? Ik heb van het klimrek af van En wat heeft maar hier? een twijsbreuk. Maar dat doet al mooi. Ja, En heeft nog wat goede tips gekregen? ja hoor. En wat voor tip heeft gekregen? De 3 pas met pannenkoek. Wat was het? Pannenkoeksussen. Dat mooiste even uitlezen. Dus je dan dus zo, pannenkoek. Kom naar voren, naar voren, naar voren, naar voren. Naar beneden. Dit is naar links. Oor links. Ja! Wat maak je hem nodig van? We moeten, als we een blauwdok komen, rood zien, dan moeten wij, dan hebben wij een punt. En als we een gele onrood zien, dan gaat er bij een punt uit. En hoe leuk is keertskamp? Leuk. Nou ben je nog de koffie. Ja, nou met thee. Gewoon een bakje thee. Ja. Want je treft het net. Nee, het is wel meer waar. Maar die horen, ik ben nog niet zo helemaal trainer. Ik weet net dat wij direct nog in de game. En hoe lang wordt het? 3 dagen van Mandy rond mij paasdie. Dus je hem sliepen je rek? Ja, 12 nachten. En sliepen je hem wel wat? Ja, beetje die vandaag. Nee, eigenlijk net. Ja, meestal nog wat gezellig jongens. Wat is het gezellig? Hartstikke gezellig. En wat maakt het zo leuk? Ja, de sfeer, dat je alle vrienden hebt. Ja, al je wel leuk. Keertsen maken het ook wel leuk. Leuke trainers. En maakt het waar dan nog wat uit? Ja, het zit net erg mooi. Ik wil even wat mooier waar. Ja, als het straks met droeg is, kan je wel wat keertsen. Ah, je maakt het er maar met waan, hè? Ja, het waren het in de hand.